Blauw en groen. Met die combinatie zouden de blauwe golven toekomstbestendig kunnen worden. En dat zou ook nog geld kunnen besparen. Hoe dan? Het aanleg van een park hier en van bijvoorbeeld zo'n vijver, dat gaat veel meer kosten. Omdat zo'n vijver, dit is het hoogste, zo'n beetje het hoogste punt van het hele gebied. Dat moet heel diep gegraven worden. Het water moet ook afgevoerd worden door speciale pijpleidingen. Dat gaat echt meer geld kosten. Als je blauwe golven laat liggen en je vervangt niet het hele dek, want dat dek kan je heel goed schoonmaken en weer op orde krijgen. Maar je vervangt plekken die zijn, wat zijn verzakt of waar de afwatering niet goed is. Dan komen wij op een zeer aanzienlijk lager bedrag van, laten we zeggen, ja, raming, hè, 3 miljoen, 4 miljoen. Dus dat is dan niet de 8 of 9 miljoen die Poelmans Racing heeft berekend. En zeker niet wat wij hebben laten ramen door een ingenieursbureau en een landschapsarchitect. Nou, dan zit je op 12, 13 miljoen. Wij hebben uitgerekend dat hier, als je in deze cirkel, en dan komt, als de sloopplannen doorgaat, komt daar een groot waterbassin. Dan kun je hier nog 27 bomen aanplanten. Onder die afritten kun je niks aanplanten. 27 bomen, dat is een rapport van de RIVM. Als je echt milieutechnisch winst wil maken, dan moet je niet 27 bomen aanplanten. Dan moet je hectares aanleggen, bossen. Dus de milieuwinst, als je dit afbreekt, is nul. Bovendien, het afbreken van betonstenen is ongeveer het vervuilendste wat je kunt doen. Je moet die vooral laten liggen. Kijk, ik ben wel voor groen, et cetera. Maar die strijd moet je hier niet voeren. Die winst, die milieuwinst, maak je niet hier. Morgen komt er is er een ronde tafelgesprek met gemeenteraadsleden en ook met de voorstanders van Sloop. We komen allemaal aan het woord. Dan wordt er waarschijnlijk een beslissing genomen na die avond om het op de agenda te zetten. En dat is dan 28 november. Maar je weet het natuurlijk nooit. De gemeenteraad kan ook zeggen, nou, we willen nog meer overleg of onderzoek of dit of dat. Maar ja, naar verwachting is het dus morgen een rondetafelgesprek. En de 28e woensdag in het gemeentehuis naar verwachting een beslissing dat ze of kiezen voor A, de sloop, of B, behoud, en dat verder laten uitrekenen.